Vandaag zijn we te gast bij doedelzakvereniging De Pipers uit Halen. Welkom bij mijn club. Wat betekent doedelzak spelen voor u? Doedelzak spelen voor mij is passie. Dat is ontspanning, dat is cultuur. Eigenlijk te veel om op te nemen. En hoe komt het vanaf die passie eigenlijk? Want dat is niet gebruikelijk natuurlijk. Mensen gewoon bij een harmonie of met een doedelzakvereniging. Ja, het is eigenlijk begonnen met ja, het was meteen raak. Zodra ik zeg maar de klanken van dat instrument huurde. Maar ik verkocht eigenlijk zoiets van, ja, dat wil ik ook. Dat is gewoon iets wat, dat pakt ik. En dat vertegenwoordigt ook een hele cultuur. Een heel rijke Schotse traditie. En dat is geweldig. De kriebels als je dat instrument in handen hebt. Absoluut. Ja, de kriebels en ook een... ja, dat gaat gewoon door die naderen. Hè. Dat raakt dich in volle omvang. En dat is gewoon een instrument wat ja, het roept ook heel veel emoties op. Het zit vol van traditionele tunes. Of dat nou de ballads zien, de slow airs zien of de snellere nummers. Daar zit zoveel in en zoveel ja, historische achtergronden zitten daar vast. Ja, dat is gewoon iets heel moois. Dus. En lijkt me de techniek van zo'n instrument bespelen toch heel moeilijk? Of verkijk ik me erop? Nou, ik denk niet dat het echt veel moeilijker is als ieder vergelijkbaar instrument. Maar het heeft natuurlijk toch wel een bepaalde moeilijkheidsgraad. Dat komt natuurlijk omdat er ja, verschillende dingen zien waar je mee te maken hebt. Ja, zoals je ziet, de blaaspiep, het lochreservoir, 3 drones, de melodiepiep. En dat alles moet uiteindelijk in een goede harmonie staan. En zeker in het begin de eerste jaren is dat een lastige opgave. Ik neem nu die onderdelen op, maar is het voor elke doedelzak hetzelfde? Het is voor elke doedelzak, althans elke Schotse doedelzak hetzelfde. Ja. Althans de Great Highland Bagpipe. Dan heb je natuurlijk nog andere Schotse instrumenten zoals de Lowland Pipes. Maar dit is de Great Highland Bagpipe en daar zit geen verschil in. Nee. Dit is eigenlijk het gebruikelijke instrument wat je in dit geval bij de vereniging bespeelt. Ja, inderdaad. Ja. En daar is gezien dat er natuurlijk allerlei uitvoeringen zijn. Maar ja, bazaal gezien is het allemaal vergelijkbaar. Dus... En mogen je dan zeggen, de Pipers is echt uw club? Ja, zeker. Zeker, blijf het ook. Vanaf 2003? Zit jij erbij? Nee. Ik ben wel inderdaad samen met een aantal mensen begonnen met deze club. Maar daarvoor waren ik ja, in verschillende andere bands. Ik heb mijn opleiding gehad bij de Royal Air Force in Brugge van Schotten. Ja. Ja, dat is iets wat natuurlijk die toekomst met het bepaalt op dat gebied. Dus ja, het was gewoon een opeenvolging van allerlei ervaringen en ja, geweldige dingen. Ik moet zeggen, in deze groep heb ik me altijd perfect toegevuld. Het is toch een groep met gelijkgestemden. Mensen die toch ja, hun gezamenlijke passie delen en dat op een heel ontspannen en leuke manier doen. Er zit weliswaar een behoorlijke druk achter, maar niet de druk om zeg maar op een
op een competitieve manier te spelen. Het gaat gewoon om de ontspanning. Dat is wel het belangrijkste. Lekker ontspannen en musiceren. Ja, zeker. Dat komt de rest vanzelf. Op het moment dat ze goed in die vel zit en de verstijging erin gooit, komt die kwaliteit vanzelf. Ik neem je straks 2003, maar dat is de datum dat de Pipers begonnen zo op de site. Ja. Je ziet van plan er nog lang bij te blijven. Ik zie niet in waarom ik geen op zou rijden. Dus ik wil dat zo lang mogelijk doen. Uiteraard speelt de conditie, fysieke conditie en dergelijke ook een rol. Want het is een instrument wat buurlijk wat vroeg. Ja. Maar ik hoop dat nog heel lang te kunnen doen. Dus, Oké. De doedelzakvereniging De Pipers besteedt ook goed dames en heren zinnig. Al lang bij de vereniging? Ik ben er volgens mij al 12 jaar bij, ja. Ja. Vanaf het begin? Nee, niet vanaf het begin. Ik ben er eigenlijk zomaar tussendoor ingestroomd. Ja. En ja, straks is het gezag over het instrument, de prachtige kledij. Dat hing natuurlijk aan een van tradities. Kunt u er ook wat over vertellen? Nou, voor al die tradities denk ik, daar kan ik weinig heel klein beetje. Heel klein beetje. Nou, zoals de zus de kilt. Ja. Elke clan in Schotland heeft een eigen kleur en een eigen combinatie kilt. Okay. Wij dragen de McLaren clan. Dat is zien in de combinatie van deze kleuren en die roet. En is er een bepaalde streek dan? Dat ligt bovenaan in Schotland volgens mij. Hè? Ja. Ja. Oké. En dat zijn deze kleuren die je genoemd hebt? Dat zijn de kleuren van de kilt. En het correspondeert met de pleat. Ja. En zo maken we een chique combinatie. En dat dingetje, dat embleem, of hoe mocht dat tegen zeggen? Welk embleem bedoel je? Dat is een sporn. Dat is eigenlijk een tasje. Ah. Kijk, je kunt ze open doen. Je kunt ze die benodigde spullen kunt ze erin doen. Ik dacht, er zit misschien een borreltje in. Nee, sommigen hebben dat wel, maar ik heb dat niet. Misschien die heren? Weet ik niet, dat is juist maar de vraag. Is dat bij u ook dezelfde inhoud in? Ik denk dat ze iets afwijkt van wat een vrouw metneemt. Dat is morgen gaan. Maar... Ja goed, we zien inderdaad de kilt, de kousen, dat is ook allemaal identiek aan deze streek. Ja, nee per se aan de streek. Dat is gemaakt ook omdat het een warmte geeft. Hè. Dus in Schotland is het bekend om niet het geweldige weer. Dus daarvoor hebben ze dus ook die functie. Ja. En de witte kleuren heeft denk ik ermee te maken dat het mooi uitziet bij elk uniform. En we hebben straks iets gebeurd over het instrument. Die zijn identiek, die doedelzakken. Moet ze nu echt gooilongen hebben om dat te kunnen bespelen? Het is wel aan te gooien, ja. En de blijft heel goed in conditie als ze dus ook goed oefent erop. Want dat is een groot voordeel van deze muziek. En wat is dan de techniek? De techniek is dat er steeds voldoende spanning op de zak blijft. En dat is in het begin is dat gigantisch lastig. Want je moet lucht erin blazen en weer droed drukken met de arm. En dat moet natuurlijk niet tegelijkertijd gebeuren. En als in het begin als ze dat gaan leren, nou, dat is een ramp. En dat duurt nog jaren voordat ze dat een beetje onder de knie hebben. En je hebt dit onder de knie? Nu al, ja. Ik speel nu ongeveer een jaar of 7, maar dat duurt ook ja, toch wel het jaren voordat ze dat onder de knie hebben. Ja, het is een moeilijk instrument. Een moeilijk instrument. En wat betekent de club voor u, de Pipers? Heel veel. Ik heb met doedelzak spelen echt mijn passie gevonden. Ja. Heeft dat te maken met een bepaalde ervaring uit het verleden? Dat je zegt van, nou, daarom speel ik nu doedelzak? Ja, wist ik dat maar ik, vanaf het begin denk ik dat ik de eerste keer doedelzakmuziek heb gehoord. Toen heb ik gezegd van, wauw, dit is prachtig. Ja. En toen hebben ze mij op een gegeven moment eens een keer verrast. Op een 24-jarige broer van mij kwamen er een paar pipers binnen. En toen heb ik gezegd, ja, nu weet ik het zeker, dit wil ik ook leren. En zo is het voor mij begonnen, 7 jaar geleden. En wat betekent dat voor u, de Pipers? Ja, inderdaad. De Pipers, ik vind het sowieso fijn om in een vereniging te zijn. Allemaal met dezelfde passie. Het optreden, de uniformen. Maar voor mezelf is het inderdaad, het is eigenlijk al oud.
eigenlijk hetzelfde als het koorzet. Hoe het precies vandaan kunnen weet ik niet, maar het is al heel lang dat als het doedelzakmuziek is, dan knie ik in de remmen en dan moet alles wieken. Nou, en op een gegeven moment ga je dus dat moment verder en wil ze het leren. En dan krijg je het eerste probleem, waar ga je dat leren? Ja. Er is geen school, dan moest je uiteindelijk tegen iemand aanlopen en zei, dat wil ik toch wel leren. En je komt hier ook uit de buurt? Ik woon in Heel. Ja, dus redelijk in de buurt. Dat is allemaal te doen. Ja. En de dame in kwestie ook de kriebels van de doedelzak? Nou, ik ben in Schotland op vakantie geweest. Daar heb ik een doedelzak gekocht. Ik ga hem niet gezien. Ik heb hem gewoon in het koffer gekocht. Die heb ik dus metgenomen naar Nederland. En ik hoor wel van aparte dingen. Ik ben met muziek-emus. Ik speel gitaar, ik speel blokfluit, piano. En ik hoor wel eens iets aparters. En ik weet dat er bij ons een dorp was, onze pijpmeester die gaf daar lessen. Dus toen dacht ik waag de sprong en ik gewoon hem vragen of hij mij dat niet wil aanleren. En sindsdien ben ik er ook bij, ja. Dus ook gewoon verslaafd aan de pijpers. Ja, ik denk het wel. Als ze eenmaal verslaafd is, komt ze er niet meer vanaf. En hoe met heren en dames, je ziet de combinaties, dat gaat binnen deze vereniging ook goed. Ja, dit is wel een hele hechte vereniging, een heel apart sfeertje. En daardoor vinden wij het allemaal heel prettig om erin met te gaan. Nog lang blijven spelen. Ja, heel lang als het kan, zolang het nog kan. Geestelijk vader van de pijpers, mag je dat zo zeggen? Nou, niet helemaal. We doen het allemaal samen. Ik geef dan wel de muzikale leiding, maar de rest doen we eigenlijk allemaal samen. Dat is ook wat ik goed gehoord heb. Wie dat ze mij vroegen, een leider te worden, pijpmeester noemen ze dat. Dan heb ik gezegd van oké, maar we doen wel alles samen. Ik wil niet alleen de dictator gaan spelen. Maar goed, dan moet je immers dus coördineren, dat doet je. Stroomt er ook schotsbloed door de aderen? Ja, uiteraard. Dat is een passie van Vreuggroet. Hoe komt het vanaf dan? Nou, waar komt het vanaf? Ik heb, maar toen denk ik dat ik een jaar of 13 word een Amerikaanse film gezien waar iemand begraven wordt. En dan stond op de achtergrond een doedelzakspeler. En daar ging me de hoor recht van op de arm staan. Ik denk, dat moet ik leren. Maar toen kwam ik nergens terecht. En het heeft jaren geduurd. En iedere keer weer was ik aan het op zoek naar, maar muziekscholen en zo kostte me niet helpen. En op een gegeven moment wist ik dat ik in Durban een pijpband kwam. En toen zag ik de vrouw, nou dat ga nog her. En dat krijg ik immers aan zijn rukje. En dan kreeg ik misschien wat meer informatie. En daar heb ik juist de gooien te pakken. En die heeft me dat toen geleerd. En dat is inmiddels 17 jaar geleden. Maar is deze vereniging zo op de site staan in 2003 zo'n beetje begonnen? Ja, dat klopt. We hebben eerst bij andere verenigingen gezeten. En ja, daar zijn we weggegaan. Toen zijn we hier terechtgekomen met een paar mensen. En dat is gegruid. En dat kruid je eigenlijk nog steeds. Zijn er trouwens meer verenigingen in het Midden-Limburgs of zit je hier in de omgeving de enigste? In Venlo zit er nog een, de McLaren. En in Heerlen zit je Corriovalm. Dat zijn Qua Midden-Limburg is dit de enige? Ja, zo'n beetje, ja. En uur aan uur accent dat je ook niet hier vandaan komt. Word je wel in Halen? Nee, niet meer van Nijweert. En dan woon je nog steeds? Daar woon ik nog steeds, ja. Is het zo, want ik wilde straks even zeggen hoe het heel, dat is natuurlijk dichtbij Nederweert ook. Zijn er mensen die verder wegkomen? Ja, we hebben er Duitsers bij zitten. En die zit in de buurt van Keulen, maar die is al wat ouder, dus die kun je ook niet meer zo dik. We hebben immers een lid in Enschede, maar die kun je ook maar af en toe natuurlijk. Is ook wel wat ouder. En voor de rest komen ze uit de hele omgeving van, wat je zegt, van Heel, Wiert, Nijweert, Echt. Eigenlijk uit heel Midden-Limburg, zeg maar zo'n beetje. En die passie deelt je allemaal? Wat bleef? Die passie van het spelen? Ja, die delen we allemaal, ja. We hebben straks geen uitleg gehad over het instrument zelf. Die worden allemaal identiek, begrijp ik? Ja, ze zijn allemaal hetzelfde, ja. En is het zo, techniek moesten we hebben voor te bespelen, moesten leren. Niet bijzondere muzikale ervaring?
Nee, dat leert je gaandeweg. Ik heb vroeger gitaar gespeeld, maar ik kost geen noten lezen bijvoorbeeld. Ik heb nog nooit geen blaasinstrument bespeeld en ik ben dat gewoon leren. En tevens leer je dan ook de muziek lezen en ja, dat gaat dan allemaal in 1 minuut door, zeg maar. Ja. Zou je gezongen de Pijpers kennen? Nee, nog niet. Nee. Ik heb veel hobby's, maar dit is wel een van mijn passies, zeg maar. Ja. Heel dierbaar. Ja, heel dierbaar, ja. Het is ook een hele leuke groep mensen. Dat is natuurlijk ook wat die een heel grote rol speelt. Dat je met elkaar er nogal vaak een boet trekt overal. En dan zit je toch een hele dag bijeen en het klinkt allemaal goed. En we hebben plezier onder elkaar. We doen het allemaal even keer. We hebben allemaal dezelfde passie. En dat is natuurlijk wel een voordeel. Dat red je door. Maar ik zie doedelzakspelers, drums hebben we ook gezien. Maken die altijd deel uit van een doedelzakvereniging? Normaal gesproken wel. Wie we vroeger gestart zijn, hadden we geen drummers. Ja, toen waren we alleen met een paar pijpers. Ja. En het liefst hij er natuurlijk drummers bij. Dat huurt gewoon bij een Schotse band. En gelukkig zijn die in aantal ook steeds gegroeid. Ze zijn er nu nog 3 die zijn niet aanwezig. Dus we hebben best een goede drumsectie erbij. En dat is wel wat prettig is. En uit hoeveel leden besteedt de vereniging ongeveer? 22. Maar ja, we zijn nu met een aantal mensen weg. Dus wat ik net zag, die ouderen die komen eigenlijk maar zeldzaam. Want ja, dat is zijn nogal afstanden van Enschede en van Keulen. Maar 22 is ook zoiets van, dat is mooi aantal. Nee, en als er nou mensen zijn, ik kreeg nog alles geregeld aanvragen van mensen of dat ze les van me kunnen krijgen. Ik stond in principe altijd open voor, maar veel mensen denken van ik krijg dan een doedelzak in mijn hand geduwd en ik ga dat leren. En zo werkt dat dus niet. En dan wil je dat tegen. En dan, ja, sinds nog een paar maanden zeggen ze van nou, nee, dat is me toch te veel werk om het te leren. Ja. En dan hok ik er veel af. Je moet toch echt wel een doorzettingsvermogen hebben om dat te leren. Echt willen en ja, de passie spreekt eruit met Geert Verwoord. Dus de Pijpers blieft, Urclub. Ja, zeker. Zonder meer, ja. Voor altijd. Dus zolang als dat kan, zal dat blijven, ja. Doedelzakvereniging, niet alleen doedelzakken, maar ook drums. We zitten hier bij de complete drumsectie. Belangrijk. Heel belangrijk. Voor het ritme. Ook voor het geluid, gewoon voor het geheel. Ja? Ja. Zonder drum is het niks. Nee. En zit je er ook bij gekomen bij de vereniging, uiteraard om erbij te zijn, omdat dat leuk is. Maar was drummen dan ook direct de insteek? Voor ons wel, want ja, wij... echt gevraagd als drummers, want we hadden nog nooit een drumstokje in handen gehad. Dus we zijn 1,5 jaar geleden begonnen, wij 2 en zo. Ja, en haar zoon ook. En ja, dat is heel goed bevallen. Ja. We hebben het heel erg naar ons zin. En niet meer weg te krijgen? Niet meer weg te krijgen, absoluut niet. En wat zijn dan de kriebels voor de Pijpers om door dit bij te blijven? Wat is dat dan? De Schotse muziek? De club? De club. En wat? Leuk. Nee, gewoon het geheel, samen muziek maken. En gewoon keileuke mensen. En een beetje shots bloot? Nee, helemaal niks. Niks? Nee. Wel de passie. Wel de passie. Ja, absoluut. Je had voor u ook de passie? Ja, heel zeker. Ja. Ja? Ik ga heel graag. Ik sla bijna nooit over. Dus dat is echt heel erg leuk om te doen. En zelf ook een keer in Schotland geweest? Nog niet. We zijn er te kort bij. Ah. Pas 1,5 jaar. Dus ik hoop dat ze wel nog een keer gaan, dat we mee kunnen. Ja. En je zit met 1, 2, 3, 4 van de drumsectie. Van de 6. We zijn met 4 van de 6. 2 zijn er vandaag nog niet. En is dat een bewust aantal, 6 personen, of is het toevallig? Dat is toevallig, ja. Omdat we nog niet meer mensen hebben die willen drummen. Dus we kunnen nog mensen gebruiken Iemand die, om te drummen. die wil komen. Ja. Dus hopelijk zijn we straks met 7 man.
Maar voor het geluid is het belangrijk, heb ik begrepen. Voor het geluid en voor het ritme en voor een beetje de balans te houden. Dat die pijpers niet wegrennen. Dus hou je wel eens een beetje in het gereel. En het is een beetje leuk gezelschap. Het is een heel leuk gezelschap. Ja, het is echt een fantastisch leuke club. Ja. En jij ziet er ook zonder de pijpers zoals je ook niet meer kennen. Oh jawel. Nee, dat verdrieven. Nou, bij sommigen heb ik gehoord dat dat niet meer kan, hè? Dat ze niet meer weg kunnen, denk ik. Ja, dat zeg ik nooit, maar ik ben nu 2,5 jaar erbij. Ik ga wel zoiets van, ik ga dat veel eerder moeten doen. Ja. Maar ik heb er heel veel plezier aan. Dus De kriebels zien er. Ja. En nu hoor ik straks van de leading lady van de drumsectie, dat ziet je. Ja, dat ben ik. Ik ben het langste erbij. Ik denk dat dat ook daarom komt. Hoort je er ook in voor het ritme aan te geven? Gaat heeft dat ook een speciale rol? Ja, het is de bedoeling dat ze een beetje naar mij kijken wie ik het ritme houd. En ik moet het afslaan en soms solo dingen spelen. Doen ze dat ook? Letten ze ook goed op? Pas wel. Ja, maar ik moet dus weer naar de pipe major kijken, wie met afslaan en zo. Ja, dat zogen we straks bij de repetitie. Dat blijft natuurlijk van belang. Ja, die passie die zie ik ook terug binnen in het repeteren bij iedereen. Voor u ook speciaal Schotse muziek en passie? Nou, mijn man is piper en toen weer verrast wordt op een feest met een paar pipers en een drummer. Toen zijn we ook lid geworden. Ja, zolang als ik Cor ken, is hij gek op doedelzakmuziek. Dus, en nu heb ik dat zelf ook eigenlijk gekregen. De pipers zitten in het hert. Ja, en ook Schotland vinden we ook heel geweldig. We zijn er een paar keer geweest en naar de tap toe en zo. En dat is gewoon super. Ja, muziek is gewoon heel apart. De vindt ze het of mooi of de vindt ze het afschuwelijk. Ja. Dankjewel. De man met de Schotse looks. De Schotse looks, ja, waarom die lange oren? Ja, nou, nee, niet echt. Steekt daar niet synoniem voor Schotten? Nee, ja, weet ik niet. Ja, dat is een bekende, hè. De William Wallace. Daar staat toch leuk voor bekend. Nee, dus mijn bedoeling helemaal niet. Nee, ik vind het gewoon makkelijk zo. Maar ja, dat is die vraag die we altijd al willen stellen natuurlijk. En dan kun je ook die truc, dat begreep je ook wel. Draag je nou echt het onder die kilt? Dat is het grote geheim van de Schotse doedelzakspelers. Er is een verhaal bekend van een doedelzakspeler. Die wordt geïnspecteerd door zijn meerdere. En op een gegeven moment, op dat moment waaide hij kilt omhoog. En de man die droog daar dus niks onder. Inderdaad, haast. Dus de keek tegen dat hele klokkenspel aan. En even later werd die man door zijn meerdere beboet. Hij is een zoon niet gepotst. Dus daar had je niks met te maken. Dat had je nog niks mee te maken. Maar we spelen ook wel eens bij een vrouwenbond. Letst in Nederweert was dat. En
ja, dan ben ze blij dat ze aan de boetekant rondom die vrouwen heen kunt lopen. En dan steeds op het podium en dan staan ze dus met de camera staan ze te kijken. Hè. Dat vind je natuurlijk allemaal heel netjes. Ja, tuurlijk. Uiteraard. Tuurlijk. Dus het blijft geheim. Dat geheim blijft bestaan. Nou, het heeft me vooral om het doedelzakspel, het bandspel. Ik vind dat hartstikke mooi om samen te doen. Goede percussiegroep erbij. En dan als een repetitie goed lukt. Jongens, dan gaan we met lekker gevoel naar huis. En dan hebben ze heerlijk gemusiceerd. Dat is mijn opzet. Het samenwerken, ja, in dit geval in een band, de Pipers, dat is voor het toppunt van musiceren. Samen Ook niet muziek helemaal. maken. Ja, het samen muziek maken. En met een doedelzak bussen sowieso eigenlijk nooit alleen. Dan hebben ze 3 bordons op de nek, op de arm liggen. Dat is de meest eenvoudige manier van meerstemmigheid. Dus die meerstemmigheid heb je al. En als je dat met een aantal mensen kunt doen en de zaak is mooi afgestemd, goed afgeregeld. Ja, daar krijg je een kick van. Dat is heel bijzonder om dat te mogen metmaken. En nu heb ik dat eens bekeken. Hè? En ja, ook die kleerdracht. Zou ik me straks ook in volledige kleerdracht mogen hullen, met een doedelzak en een smid mogen spelen? Moest ze dat geld van mij hebben, dan moet ik even het aan doen. Ik zoek me straks, gaat mooi zoet, kleed me straks om Ja, ik ben heel en ik doe met. Ja, Is goed? Ja, en ik kan mijn doedelzakje gebruiken en dan ligt er gewoon nog iets om te blazen. Dankjewel. Ik ben heel benieuwd. Quick, march!